jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomke-tiet. Ja. Joet ken ik naar het Pjutterboatersplak. Vind ik mooi. Romke wil ik mij, maar dat kan vanzelfs net. Maar ja, je weet hoe het Romke is. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Naar het Pjutterboatersplak. Joet giet Tomke naar het Pjutterboatersplak. Cornelia doet zijn beker met drinken in een regentas en een bakje met druiven. Zo, bist klaar, Tomke? Hast de jas al aan? En is kwam? Ja. Dag Romke. Ik en Joet naar squallen, naar juf Klaske. Oh, maar ik maar Tomke. Ik wil ik naar squallen. Nee, dat kan het. Doe maar stuusbloeien, Romke. Lilke kroept Romke in zijn koor. Maar waar moet er nou aan het bootje? Tomke en Cornelia zijn bij het Pjutterboatersplak. Tomke hing het zijn jas op een kapstok. Toch die rugzak maar in de bak, Tomke. Was het eerst bootje? Ik wil fietsen, Cornelia. Dat mij wel. Dan ga ik weer naar Romke. Wel, dag Tomke, een dikke tuut. Haast hel ik die weer op, ja? Oké. Tomke zwaait naar Cornelia. Doeg. Hoi. En dan race er om het klimrek heen. Deze kofke klapt juf Klaske in de handen. Allebei gaan op een stoel in de ruimte zitten. Juf Klaske, ek? Jongens, Joet is het feest. Want het is haast vakantie. En bij feest jet muziek en verklaaierskleen. Oh ja, joepie, verklaaien. Maar je kan clown wezen, juf Klaske? Nou, dat mij wel, Tomke. Ik zet de verklaaikist hier del. Tomke vindt verklaaien prachtig. Oh, hij shot in de verklaaikisten. Oh ja. Eerst loekt er een grutte broek aan. En dan een paar grutte flapskoen. Oh, dit is mooi. Ja, ik moet het hier ha. Ja, daar is het hier van de clownhal. Tomke zet de reerde pruik op een holle. Hij stiet een beetje scheef, maar dat jouwt niet. Nou nog een reerde noos en kleer is clown Tomke. Oh, wat best zo mooi, Tomke. Schau maar in de spiegel. Juf Klaske doet een cd in de cd-speler. Tomke jet fleurige muziek. Hij begint te douchen. En de oren ben ik. Het wordt een heel feest op het Pjutterboatersplak. Oh, goed zo. Ja, mooi jongens. Nou, en maar douchen. Doe maar Romke is net zo blij. Hij is in de tuin bij Cornelia. Oh, wat zitten wij mooi in de tuin. Vist ik net Romke? Nee, ik woon niet in de tuin. Ik woon met Tomkes in squallen. Oh, dat ken het, Romke. Bij Tomke op squallen maak je een hoen komen. Oh, wat ben ik sloeg. Komt verst van het mooie waar. Cornelia doet de egen dicht. En dan giet het van. Cornelia sliept. Nou kan ik mooi naar Tomkes in squallen. Romke kroept onder de hagetro de dik op. Ik weet wel wat Tomkes in squallen is. Die kant op. Romke draaft en draaft. Daar shotter Tomke in squallen al. Hoe kom ik nou bij Tomke? Wacht je, er zit een doorriepen. Romke sloept de gang in, onder de jassen terug.
Bij de deur van het lokaal blijft er staan. De band haneert in de gaten en juf Klaske ook net. Ze is zo druk aan het douchen. Ik krijg zeer ere van die muziek. En wat zit die band er nu weer uit? Hij is nou Tomke. Snuf, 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 tot Romke zijn snutje over de vlier. Ik roep hem. Ik roep hem. Tomke is heel dichtbij. Ineen roept er al een paar grutte flapskwon. Wat een rare schoon. Ze roepen naar Tomke. Maar wat had Tomke raar hier? En wat had hij een rede noos? Romke? Is nou dat Tomke? Romke springt zijn Tomke op. Oh, Tomke valt haast om. Romke, wat doe je hier? Waar is Cornelia? Cornelia slipt. En ik moet een squallete. Maar waarom is toch zulke rare kleren aan? We gaan je het feest, Romke, en dan mag je eens verklaaien. Ik ben een clown, juist waar? Ik wil me echt verklaaien. Nou, waar hebben we hier? Dat is Romke, mijn hondje. Hij is uitnaaid. Ik ben net een squalle van Cornelia. Stom. Juf Klaske lakert. Ze zet een cowboyhoed op Romke zijn kop. Nou, sa. Nou bist nou ik verklaaid, Romke. Douche je maar gauw met Tomke. Romke stiet eerst even te sjen. Maar dan beginnen zijn poortjes te kriebelen. Hij hipt en springt om Tomke heen. De stut zwaait heen en weer op de maat van de muziek. Goed zo, bandjes. Kom, Romke. We krijgen fruit en drinken. Maar ik ga hier echt als bij Tomke. Hoe maakt dat nou? Gelukkig had juf Klaske nog een lekker koekje voor Romke. Sjoch, Romke. Eerst jongen ze mij elkaar het fruitvesken. En dan pas mij ze eten en drinken. Ha, Tomke, ik vind het zo gezellig op squal, hè? Morgen wat bij mij. Nee, dat kan net, Romke. Waar moet er dan op Cornelia passen? En op het hoes? Oeh, dat vind ik heel nog vergeten. Ik ken net naar squallen. Ik ben gauw naar huis. Hastig eet Romke zijn koekje op. En dan draaft er gauw naar Boetenta. Bij de cowboyhoed nog op een hoenekop. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Tomato. Tomato. Zit bij de wattos, jam ding knie, binnen die van mij, en eet ik dadelijk op, de oren bewaar ik wat thee. Ja. Ik maak je een nijhok voor Romke. Omdat Marieke ziek is, moet ze net naar Squallata joet. En dat liep het bier ik onhoffelijk daar. Dus bloeien van Squalla. Oh! Oh! Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Wetterpokken. Pier en Marieke gaan moas altijd te jaren naar squallen.
Maar als Pier van de Moon bij Marieke thuis die te wachten, komt Marieke haar mem eroon. Is Marieke al klaar? Nee, Marieke is ziek. Ze giet je het net naar squallen. De kist was wel even bij haar, Jens. Ze luidt op de bank. Ga er maar even heen. Hoi Marieke. Wat is er met jij? Wetterpokken of zo. Ja, ik zag het. Daar haast al je plakjes omhollen. Best heel nou bont. Dat het zeer? Nee, ik viel er niet van. Wat liep het zo raar en ik viel me wat slop. Ik ga echt je zin om eten en zo. Dus ik maar lekker thuis blijven, Joet. Goh. Hoe komst er aan? On die wetterpokken bedoel ik. Weet ik net. Het is samen begonnen. Juist er je kampeerplakjes. Nou zit ik eronder. Was er maar wat om denken, Pier. Het is zo besmettelijk. Kom maar net te dichtbij, hè? Wordt het lang? Ik weet het net. Pier zit hem die dag te verbieden op squallen. Hij had zijn werk al af. Hij verveelt hem. En dan aasen nog een oeren taal en schreeuwen. Wie er maar thuis, denkt er. Hij had wel wat betters te doen. Hij zou ook wel eens een dag ziek wezen willen. Nou ja, net echt ziek vanzelfs, maar gewoon een dag thuis blijven. Krijgt dus Marieke. Maar het potleed tekenen de stipjes op haar vingers. Uit verveling. En dan krijgt er een idee. Als er medisch thuis komt uit squallenwaai, had er 5 stipjes op het gezicht. Ah, Pier, jongen, daar wie is het alweer. Hoe wie het op squallen? Nee, Toon. Niet on. Wat krijgen we nou? En waar is Marieke? Of hoef je hem het net te jaren te boetsen? Marieke is ziek. Ach, nee, wel. Wie is ik net op squallen? Oh, daarom ben je een beetje ziekeneurig, denk? Ik weet net. Ik viel me wat slop. Nou, maar wat had Marieke dan? Wat scheelt er aan? Wetterpokken. Heel besmettelijk. Wetterpokken, dat is net zo mooi. Hast bij haar west? Ja. Ja, vanzelfs. Jongen. Dook hoest ik wel. Kom eens hier in het jacht. Ja, het liep het wel als haast al. Ik heb een paar plakjes in je gezicht. Als Toze nou maar net krijgt, die wetterpokken. Grif. Ik ga al geen zin om eten. Oh, wat jammer nou. We zo'n jong krek pannenkoeken eten, maar ijs en slagremmen. Hé? Daar bist er wel slecht op. Als Pier de orenmoa's van bed al komt, zit er onder de plakken. Nou jongen, wat jost eruit? Ik ben ziek. Ik ga de wetterpokken. Ik ging je net naar squallen, ja? Nee, maar dat word ik net heel leien. Dan moest me gauw weer op bed. Ik zul de dokter maar even bellen. Nee, dat hoeft net. En ik hoef echt net op bed. Ik viel mij alleen een wat slop. Ach jongen, het zit hier de hele leer, hè? Op het borst, op het jerms. Draai die eens om, loop die hemd eens uit. Hé. Vreemd, dat is een pad. Wat? Op een rij gastoneerd. Dat is nu weer. Alleen nog van voren bist zo bont. Oh ja. Nou ja, dat zulde wel bij je, hè? De hele morgen lijdt Pier noffelijk op een bank in de kamer. Hij zocht wat televisie, docht een computerspultje. Hij had het eens best nooit zinsen. Nou. Maar aan het eind van de morgen had er zo'n honger dat er het net langer voor hem houden kon. Mam, Ja jongen, wat is er? is er echt nog een pannenkoekoer van Juster? En wat is? Nee, alles is keer opkomen. Het wie ik zo lekker. We gaan alles opmaken. Maar krijgst du alweer zin om wat dan? Nee. Waar wie er onder de telefoon? Oh ja, dat wie juf. Ze vregen hoe het maar die wie en als toch misschien van de middag ik nog op squallen kaamst. Ze hier een feest van de middag, daaromsje. Feest? Maar ik had zijn dat Stone nog lang net goed vildest en dat stond derde maar lekker bij mij thuis op de bank blust. Wat voor feest? Nou, jim juf, jim is jullie hoe het leuk. En nou zoeken ze als verrassing van de middag maar de hele klasse naar het circus hier zoer. Ja, dat hier zal hier al regelen, maar ze vonden het zo jammer dat Stode nou krek het net bij wist. Ik moest de groeten onderuit wan
En ik moest hij betterskip weeskje. Oh, zo aardig net dat zo'n die tocht. Maar mem, zo ziek viel ik mij niet meer. Ik in van een beetje wel. Oh, nee, er geen sprake van. Wetterpokken binnen zo verschrikkelijk besmettelijk. Dan kun je de hele klasse wel ontstekken. Ik moet er net ontdenken. Je zit er deun op elkaar bij zo'n circus en dan maak ik er in de bus. Misschien wel besieren. Oh, nee, dat blijft lekker bij Memmy thuis. Bus? Bus? Wat voor bus? Ja, je zouden maar de bus naar het circus vertelde juf. Wij? Jim, ja, nou ja, doe net vanzelfs. De oren dan. En op een waromreis zouden ze patat eten en dat soort dingen. Nou ja, ik zei het zijn juf. Dat toch jou uw spier geen plezier mooi, hè, want hij wordt al misselijk bij het idee. Hoe weet men dat nou? Hoe let is het? Ze zijn nog net voort. Mem, ik... Nee, er geen tinken, hoor. Ziek is ziek. Spietig, maar ja, het is net oors. Op nij zit Pier hem te verbieden. Nou net op squallen, maar thuis. Hij vindt er niet meer aan de televisie. De computerspultjes had er in de hoeken sold en de holle stiet hem echt net een boekje lezen. Gelukkig komt Marieke aan het einde van de middag nog even bij hem los. Hoi, hoe is het met die? Geet wel. Echt toevallig? Of zou ze van mij kregen haar, die wette pakken? Dus het samen weer beter, hè? Ik had van een middag wel een squallen west. Oh, bofkont. Wauw, zo leuk wie het niet, hè? Maar thuis verveel ik me nog meer. Net leuk. In het circus dan. Circus? Wat voor circus wil haast doen? Juf zei dat je naar het circus ging. Mijn bus van een midje. Juf? Had die dat zijn? Nou ja, uw mem zei het. Die hield jet voor juf. Daar weet ik niet van. Wie ga ik gewoon les horen? Krijg je zo eens? Oh, mem. Ja, wat is er, jongen? Het in het weer, hè? Huh? Dan haast men wat wies maken. Ze is dom maar niet, mandje. Ik zou zeggen, wask je die eerst maar eens even goed om me hollen. Daar is toch van opknappen. Dan zal ik onderwielers wel even een peer lekkere pannenkoeken bakken. Was toch hier ik eten, Marieke? Pannenkoeken met ijs en slagremmen. Ja, lekker. Ik hou wel eens zin in wat. En hoe is ik wel? Hoi! Ja. De Chris. De Chris. Marcel gaat naar de Chris. Marcel gaat naar de Chris. Zijn mem brengt hem daarheen. Ik denk, zei mem, dat al die vriendjes er al binnen. Ja. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem erin. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem altijd. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem erin. Ik denk, zei mem, dat al die vriendjes er al binnen. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem erin. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem altijd. Marcel gaat naar de kres, zijn mem brengt hem erin. Ik denk, zei mem, dat al die vriendjes er al binnen. Kres, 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 naar de
Marcel giet nooit de kres. Kres, kres, nooit de kres. Marcel giet nooit de kres. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.